This is Midden Delfland, an oasis of green nestled in the concrete jungle of Rotterdam, The Hague, Delft and Maassluis. A beautiful rural area in the middle of the busiest province in our country, South Holland. What happens here, or more importantly what doesn't happen here, is part of a worldwide movement, Cittaslow. People here are fending off the advancing concrete jungle. Kun jij je voorstellen dat ze alles volbouwen? Dat alles grijs is? En worden mensen ook niet vrolijker van? Midden Delfland is making a conscious choice not to get carried away with fast development. No prestigious shopping centres and as few new houses as possible. Midden Delfland wants to stay compact and green. Ja, die wereld die gaat zo snel en die laat al die waarden die wij belangrijk vinden gewoon in hoog tempo aan ons voorbij gaan en die verdwijnen. Nee, we zeggen joh, we maken daar iets meer tijd voor, dus iets meer slow. Cittaslow is a strategic choice for the council, an attempt to find the answer to growing urbanization. This is the 21st of June 2014. The annual general meeting of Cittaslow is being held in Midden Delfland. Participants come from all over the world. Dit is een heel bijzonder moment. Met 200 gemeenten wereldwijd. Ja, dat is iets wat echt een beweging is. Fantastisch. This is a milestone for Arnoud Rodenburg, the leader of Midden Delfland Council. Cittaslow is growing and becoming a factor of worldwide importance. Cittaslow was founded in Italy as an offshoot of the slow food movement. Small communities in every part of the country, all with the same goal, choosing sustainable, local products to support the local economy. A calming voice in a frenzied society. Jeder hat seine Möglichkeiten und man muss eben nicht so viel Flächen verbrauchen, man muss nicht so viel Verkehr erzeugen, man muss nicht so viel Abfall erzeugen und da sind alle aufgefordert und da ist Cittaslow ein gutes Gerüst. Schon beginnend mit im Kindergarten Menschen dafür zu sensibilisieren. And we join the Cittaslow. And then we become the first Cittaslow in Taiwan. We encourage people to have local products from local farmers, to not build everywhere, leave green space, very important for us. It's all about the quality of life. Quality of life, especially when making the effort to get up early to explore this breathtaking countryside. Like this spot in Midden Delfland, the Duifpolder. It is almost 8 o'clock. If you cross to the other side of the Duifpolder, you will end up at the Vlaardingse Canal. If you are in the know, you can follow the footpath to a place where every morning at 7:30 a local resident leaves hot water for coffee and tea. Midden Delfland comprises Maasland, Schipluiden, Den Hoorn and het Woud. The residents are delighted with their surroundings. Ik zou ook niet willen in de stad wonen. Nee, je hebt in de stad wel meer mogelijkheden, maar Maar je zit hier ook zo overal. Als je iets nodig hebt, je zit zo in Delft, je zit zo in Rijswijk, je kan overal heen. But people come from all over for recreation here. Ja, de natuur, het heerlijk toch dichtbij. Wij komen zelf uit Vlaardingen. En het is heerlijk zo, platteland en de koetjes en de schapen. Ja. What is Cittaslow in practical terms? Take for example Ad Kester, a farmer, in the traditional sense of the word. Ik heb 35 melkkoeien en 25 stuks jongvee. Ik ben niet zo'n groot bedrijf, maar ja, ik kan mijn inkomen eruit halen en ik heb het naar mijn zin. En dat is het belangrijkste, vind ik. The council encourages farmers like Kester to allow visitors onto their premises, so he regularly holds open days. Ja, je hebt natuurlijk, weerskant heb je de grote steden rond je. En je moet de burgers er wel bij betrekken wat jij doet. De kinderen te laten weten waar de melk vandaan komt, dat vind ik het belangrijkste. So the threat turns into an opportunity. The leaders of the councils of the surrounding cities, The Hague and Rotterdam, recognize the value of having a recreation area like this so close by. Midden in dat verstedelijkte gebied,
Daar ligt die mooie gemeente Midden Delfland. Is belangrijk als groene long voor de stad Rotterdam en de stad Den Haag. Dus alles wat met duurzaamheid te maken heeft, duurzaam voedsel, die hele discussie die echt aan kracht wint, daar steun ik Midden Delfland volmondig mee. En ik denk dat het heel belangrijk is om daar zuinig op te zijn. De beste manier om Midden Delfland voor de toekomst te bewaren is dat Den Haag en Rotterdam zich daarover bekommeren en het ook verdedigen. En wat mij betreft moet dat de status krijgen van een soort metropolitaan park. Net als het Central Park in New York, dat moeten we echt beschermen. Daar zitten boeren, die kunnen blijven boeren. Maar het is vooral ook een gebied om te recreëren. Ik ga er wel eens naartoe om te kunnen hardlopen. Het is fantastisch om in dat gebied je gedachten te verzetten. En voor een deel moet dat maar braak blijven voor de natuur, als een soort reservaat. Als we dat niet doen, read my lips, over een kwart eeuw is het gewoon weg. And in order to prevent this, Midden Delfland wants to apply a simple law of economics. Green is scarce here, which makes it valuable. Iedereen kiest de eigen identiteit, doet waar hij goed in is. Nou, wij zijn goed in groen. Another example, John Kleiweg takes us onto the land. He knows every ditch here, and every nest, it seems. The grassland bird population in the Netherlands is diminishing before our eyes. One reason for this is that the farmers are cutting their grass early and earlier each year. Vroeger ging een boer pas 1 juli maaien, nu 1 mei. Usually farmers cut their grass 4 or 5 times a year. Midden Delfland subsidizes farmers to delay until later. That's why here, in the middle of the most densely populated part of the Netherlands, there is an abundance of grassland birds, including the endangered godwit. Saturday, John Kleiweg takes 60 children onto the land. By the way, Kleiweg chooses a route which will not disturb nature and wildlife. John demonstrates how to use a vaulting pole, makes a quick stop to protect his phone, and there he goes. Deze sokken waren wit. Gert-Jan Hospers is a geographical economist at Twente University. The Italian Claudia Basta is regional planning professional at Wageningen University. Overal in Europa en dus ook in Nederland is groei van overheidswegen altijd gestimuleerd. Dat zien we bijvoorbeeld aan de wet en regelgeving. De ruimtelijke ordening, uitbreidingsplanologie werd altijd gestimuleerd. En tegelijkertijd is het natuurlijk ook zo dat steden die meer inwoners stellen, dat dat ook betekent voor de wethouder dat hij meer salaris krijgt, dat hij meer prestige heeft, dat hij meer aanzien krijgt. En dat hij ook niks hoeft uit te leggen. Hè? Want vergeet niet dat we in ons land verslaafd zijn aan groei. En daar moeten we vanaf. Cittaslow was born as a set of principles that small towns implement in such a way to remain exactly what they are, how they are. There is nothing more against, I believe, the idea of Cittaslow in the original connotation than growth, than becoming bigger. Cittaslow rather preaches that it's fantastic to remain small as long as we are able to sustain our patrimony without only preserving it, but also innovating it. Cittaslow, it's not a conservation movement. Cittaslow is really about development in a different way. But is it economically viable, or just a romantic idea? Cittaslow betoogt dat het goed is om in de lokale economie te investeren. Dat betekent bijvoorbeeld dat je minder geporteerd bent van landelijke supermarktketens. Het klinkt natuurlijk leuk om als dorp een grote supermarkt te hebben. Maar wat brengt zo'n supermarkt nou eigenlijk
voor waarde aan de lokale economie. Goed, je hebt wat vakkenvullers nodig, mensen die bij de kassa werken. Maar uiteindelijk gaat al het geld dat er wordt verdiend, vloeit het terug naar een hoofdkantoor ergens in de rest van het land. Je zou kunnen zeggen dat dat soort ketens dus eigenlijk stofzuigers zijn. Ze zuigen de lokale economie leeg. Maar als je juist investeert in lokale supermarkten en de lokale bakkers, slagers, fietsenmakers ook een rol geeft en die kopen vervolgens ook weer bij elkaar, dan kun je eigenlijk veel meer die lokale economie levensvatbaar houden. There are 4 windmills in the area, which have been given a boost by the council. Rob van Zijl is the miller of the flour mill, the 3 Lilies. This mill has been so well restored that it's in use again. Het werken met de wind en met het weer, dat is het meest fascinerende eraan. Het is nooit hetzelfde. Het is altijd anders. Als ik 's ochtends uit mijn bed kom, het eerste wat ik doe is uit het raam vandaan kijken wat voor weer het is en waar de wind zit. En als ik de ene dag uit het westen gemalen heb en dan komt de andere ochtend op en de wind zit weer in de Zuidhoek, dan hoef ik eigenlijk geen eens een weerbericht te luisteren, want dan weet ik al dat we een weersverslechtering krijgen. The local bakers use this flour for their bread. De bakkers die we als klant hebben, die vinden dat helemaal geweldig dat die molen maalt voor hun. En die bakker maakt daar ook reclame mee. Die vindt het helemaal geweldig. Laat maar even zitten, zo. Ga eerst maar even malen en dan kan ik wel even verder straks. Rob van Zijl is so successful that he now has an apprentice. What's more, they are trying to avoid turning the area into an open-air museum. There are real modern farmers with large operations. Back to the conference. One of the speakers is Gerda Verburg, the Dutch ambassador of the Food and Agricultural Organization. She focuses mainly on the health aspect. We hebben al wereldwijd nog bijna 1 miljard mensen met honger. Aan de andere kant zie je dat meer dan 1 miljard mensen overgewicht hebben. En dat komt ergens vandaan. We weten niet meer hoe ons voedsel geproduceerd wordt. We verspillen heel veel voedsel. Dus er zijn heel veel problemen. Vaak ontstaat dit uit een klein bescheiden initiatief. Maar ik geef dit soort initiatieven graag een duwtje, omdat ze van ieder jaar van grote belang worden. I see Cittaslow associated with this notion of quality of life. Maybe we should think, instead of growth, we should think of lifestyle, probably. And a way to relate also to the landscape in which this lifestyle takes place. Lifestyle really in the deep-rooted vision of what a sustainable life should be.